يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vandaag gaan we hebben over profeten en boodschappen, hun verwerping aan Allah. De Koran zegt ons over de verschillende profeten, waaronder de profeet Mohammed, vrede zij met hem, dat zij zich aan Allah onderwierpen. Hoofdstuk 2, vers 131 tot en met vers 133. Hoofdstuk 5, vers 44. Hoofdstuk 40, vers 66. Soms wordt alleen onderwerping genoemd en wordt ook vaak vertaald als moslim zijn. Daarom wordt vaak gezegd dat alle profeten voor de profeet Mohammed ook moslims waren. Het is vrij duidelijk dat voor de tijd van de profeet Mohammed niemand een moslim geweest kon zijn, in de zin waarin mensen moslim werden nadat hij begon met de prediken van de islam. Bijvoorbeeld, nadat het vasten in de Ramadan was ingesteld, werd het verplicht voor elk moslim. Maar dit gebeurde pas nadat de profeet naar Medina was verhuisd. Daarvoor vasten zijn volgelingen niet tijdens de Ramadan. Nog kon enige profeet voor hem tijdens de Ramadan gevast hebben. Eerdere profeten en hun volgelingen vasten echter wel op hun eigen manier. Dat was hun onderwerping aan Allah, om te volgen wat Allah aan hen had geopenbaard. Een ander aspect is dat de namen van de verschillende religies aangegeven, wat het onderscheidt van de andere en wat hen anders maakt. De naam christendom duidt bijvoorbeeld op de leringen van Jezus Christus, die het onderscheiden van andere religies. De namen Hindoeïsme of Boeddhisme zijn van toepassing op de leringen die deze godsdiensten onderscheiden van andere. Maar als we een naam zoeken voor de basisleringen die alle religies gemeen hebben, dan zegt de Koran dat die naam Islam is, wat onderwerping aan de geopenbaarde wil van Allah betekent. Als er dus wordt gezegd dat alle profeten voor de profeet Mohammed moslims waren, of dat zij de islam volgden, dan houdt dat het volgende in. Als we de basisprincipes die hun leerstellingen gemeen hebben eruit zouden lichten, dan komen we overeen met de basisprincipes die de profeet Mohammed onderwees. Met dit punt aan de grieven werd de religie van profeet Mohammed islam genoemd en werd het daarom niet naar hem vernoemd. Ibrahim is een gemeenschappelijke personage in de joods-christelijke en islamitische religies. De Koran zegt over hen en zijn nakomelingen. Toen zijn Heer tegen hem zei: onderwerp u, zei hij, ik verwerp mij aan de Heer der werelden. En hetzelfde beval Ibrahim aan zijn zonen, en aldus Jacob.
O mijn zonen, Allah heeft waarlijk voor jullie deze religies opgekozen. Dus sterf niet behalve als mensen die zich onderwerpen. Of waren jullie getuigen toen de dood Jacob bezocht, toen hij tegen zijn zonen zei: Wat zullen jullie na mij dienen? Zij zeiden: Wij zullen uw God dienen en de God van uw vaderen, Ibrahim en Ismaël en Isaac, slechts één God, en aan hem onderwerpen wij ons. Hoofdstuk 2, vers 131 tot en met vers 133. De woorden hierboven zijn gerelateerd aan de woorden islam en moslim zijn en hebben geleid tot de naam van onze religie. Voordat verder gaan, merken wij dat op dat onderwerping aan Allah niet bekend dat we ons denken en ons gevoelens opgevangen en dat we automatisch bevelen gehoorzaam als robotten of machines. Tot Ibrahim tot zijn volk predikte, zei hij tegen hen dat Allah degene is die mijn schip dan wees. Hij was de weg en die mij te eten en te drinken geeft. En wanneer ik ziek ben, maakt hij mij beter. En die mij zal later sterven. En dan leven geeft. En die naar ik doe. Mij volten zal vergeven op de dag des oordeels. Mijn Heer schenkt mij de wijsheid en verenigt mij met de slechts rechtschappen en geeft mij een goede vermelding onder de latere generaties en maakt mij tot een van de erfgenamen van de tuinen en gelukzaligheid en vergeeft mijn ouderen. Waarlijk behoort hij tot degenen die dwalen en maakt mij niet te schade op de dag dat zij worden opgewekt, de dag dat rijkdom niet zal baden, nog zonen behalve degene die met een zuiver hart tot Allah komt. Hoofdstuk 26, vers 78 tot en met vers 89. Ibrahim laat zich positief uit Allah. Hij zegt niet dat Allah hem hongerig en dorstig maakt, maar dat Allah hem te eten en te drinken geeft. Hij zegt niet dat Allah hem ziek maakt, maar dat Allah hem te geneest als hij ziek is. In de dood ziet hij verzinnig naar leven. Ibrahim is zich bewust van zijn menselijke fouten en hoopt op vergeving. Hij vraagt op de vergeving voor zijn bittere vijand. Hij vraagt op wijsheid, met andere woorden, kennis die zijn inzicht en talent verbetert en waarmee hij anderen van dienst kan zijn. Ten slotte zegt hij dat degene die door Allah gered wordt op de dag onderdeels degene is die op die dag dat Allah komt, met een zuiver hart. Een hart dat tevreden en voldaan is en
een verstand dat in intellectuele zin tevreden gesteld is. Broeders en zusters, wassalam to the Hafiz.